doet ze nou? Ja. Zwarte goud, hè? Ja. Ja. Want wat gebeurt er haast? Nou, ze gaan olie in de boeten. En dan willen ze nog wel eens vliegen, hè? Ja, dat is vrijheid voor hen, hè? Dat is, ja, dat vinden ze olie zo mooi. Dus ja, het is voor u altijd een hele bijzondere dag. Want dit is echt het moment waar je bij moet zijn natuurlijk. Als je eigen paard op het land gaat, is het wel heel mooi om te zien. Ja. Want ze gaan nou echt voor het eerst wat longen, hè? Ja. Want hoe lang in dat leen al? Ze zijn in oktober bij ze weer binnenkomen. Ze vindt het spannend, hè? Ja, ze vindt vaker dingen spannend. Dus dit is wel weer eventjes kijken hoe het allemaal gaat. Ja. Want weet ze nou dat er iets onder zit te komen? Of? Ja, ze was gisteren ook al vrij onrustig tijdens het rijden. Het hinniken en dat soort dingen. Dus ze voelen het wel echt aankomen. Voor hun is het een verademing, om het zo maar even te zeggen. Kunnen ze weer lekker spelen en gek doen. Dus ja, het is altijd wel een dag om echt naar uit te kijken. Ja, die beesten die moeten gewoon vrijheid hebben, hè? Dus dan is het straks het longen in. Nou, dan is het feest voor de hinders. En hoe stel is dat wel, als die eerste boeten gaat? Dus dat draaien stapeltocht ik en dan is het eten. Ja. Wat had jou een mooie jurk om. Wat had je een schattig hondje? Oh, dankjewel. Kom je mee met haaien? Ja hoor. Wat doe je hem hier? Complimentjes, Jan. Dat is het. En hoe doe je hem dat? Nou, dan zit in op de zin hoe je wanneer er een meisje omkomt. En die oren die gaat dan skommel je als het meisje omkomt. En die jouwt dan een complimentje. En hoe kwam je hem op het idee om complimentjes te aan? Omdat wij van haar verjaardag die schommel had gekregen. Ja, en heel veel zijn van wat een mooie schommel en dat vonden we heel leuk. Dus toen konden wij mensen zelf complimentjes aan, omdat wij dat ook fijn vonden. Wat ga je mooie fietsen? En hoe jou je een leuk complimentje? Nou, dan moet je goed naar de meeste zin en dan zeg je iets leuks zodat mensen wat je van dat mensen vinden. Er zat er nou in je Dan voorbij het- fietst en ik zei, goh, wat hebben we jou een gekke noos? Ja, nee, dat ken ik niet. Dat we zeggen wel wat een mooie jurk, wat een mooie fiets, wat een mooie glimlach en zo. Oh, dus het mag wat leuks wezen, wat positiefs. Ja, net iets van een gekke neus. Willen jij dat goed lezen? Jou helemaal komen was een complimentje. Ja, soms.
eigenlijk minder vaak dan als we deze meisjes ook complimentjes. Ja, maar bij jou ook hoor ik wel heel vaak complimentjes. En als ik zeg je maar ook nou even een complimentje, Jan. Wat wil je me ook zeggen? Dat Riekje mooie sommetjes heeft. Dat Anna altijd heel aardig is. Wat hij al een mooie pet. Hé, voor u misschien ook nog een leuk complimentje? Wat hij in mijn grappig gezicht.